Mijn naam zeg ik liever niet. Doet er ook niet toe. Nog maar net 20 was ik. En ik was hier kolonist. Ik had geen werk. Ik leefde op straat. Ik at op straat. Ik sliep op straat. En dan werd je naar hier gestuurd. Want dan werd je een dakloze. Een landloper. Maar eigenlijk was ik gewoon een pechvogel. En hier kreeg ik een bed, propere kleren en een dak boven mijn hoofd. Ik was blij dat ik niet buiten moest slapen, in de koude. En toch, die vrijheid die een zwerver heeft, dat miste ik soms. Want je kon hier niet zomaar doen wat je wou, hè. Dat zou niet gaan. We zaten hier wel met 5000 man soms. Nee. Alles op het ritme van de kolonie. Elke minuut en seconde van de dag wisten ze u wel bezig te houden. En hielden ze u in toog. Ik moest hier leren zorgen voor mezelf. Alsof ik dan niet kon. Maar hier kon ik werken voor de kost. En ik werd ervoor betaald met koloniegeld. En als ik genoeg verdiend had, dan mocht ik vertrekken. Elke boom, elk gebouw, elke steen ken ik hier. Allemaal met onze eigen blote handen gemaakt en gezet. Ik heb hier nogal gezweet en gevloekt. En als ik nu kijk, ja, het mag gezien worden eigenlijk. Die wandeling door de velden op weg naar de akker. Dat vroeten in de grond. Oh, ik vond dat zalig. Ik werd daar zelfs rustig van. Ze zeggen dat dat ook de bedoeling was van de kolonie. Mensen op hun positieve laten komen in de natuur. En dat klopt eigenlijk wel. Ja, het is hier ook zo schoon. Ja, elk jaar kwam ik terug. En op een keer mocht ik niet binnen. En dan ben ik een brood gaan pikken met een bakker. Om toch maar terug te kunnen komen. Hier keken ze naar mij om. In de stad liepen ze mij voorbij. En ik ben altijd blijven terugkomen. Naar mijn kolonie. Dan, dat is het een beetje. Mijn werk. Mijn leven.